een van de katten van de buur op een vogel te pakken gekregen. Onder de perenboom lagen dons en lichte veren uitgestukt op het droge gras. Ze liep door haar tuin met haar blik naar de grond om te kijken of de kat zijn koord ergens bij haar had achtergelaten. Op het lege stuk tussen de uitgebloeide jasmijn en de oude damespalm ontdekte ze het karkas van de vogel, een hegemus. Het had al geen ogen meer, een slak had zich aan de grijze kop gehecht. Ze pakte een spade, schoof vol met slak per klap en gooide ze in de grote mand in een dode plaats. Ze ging naar binnen, pakte de open fles Verdicchio uit de ijskast. Door haar keukenraam kon ze de weg naar beneden zien. Stak een sigaret op, schonk wat wijn in een glas en keek naar buiten, wachtend op verkeer. Vorige week had Meloni de luiken gesloten voor de winter. Ze moest naar Della Rosa voor haar koffie, die altijd te laat op haar tafel arriveerde. Een bestelbus, een knetterende scooter. Ze nam een grote slok, ze schonk zich bij. Met het glas in de ene hand en een sigaret in de andere struimde ze door haar tuin. Ze trok hier en daar nog dode bloemen los. Een schimmel lag. Langer dan andere jaren was ze in haar huis halverwege de berg. Het was haar laatste seizoen hier en ze had opeens vreemd gevonden dat ze haar planten nooit in de herfst had meegemaakt. Ze genoten van om ze opeens s'nachts in de dekens te moeten hullen om haar op haar te gebruiken. Wanneer het regende, las ze. Ze werkte iets meer, ging minder vaak naar beneden om te eten aan haar vaste tafel bij La Guerra. Met het vertrek van de toeristen na de zomer leek het menu gehalveerd, maar Eljo zorgde voor haar. En elke vrijdag had hij haar spada en zijn speciale met zwarte inkt doordrinkte linguine. Ze dronk en liep met haar blote voeten over het gras. Wat meer dan een week niet geregend. De laat zomerse warmte leek teruggekeerd. In de uiterste hoek van haar tuin wurmde ze zich langs de wilde, woekerende campanula, zodat ze net langs de berg naar de blauwe baai beneden kon kijken. Ze hield een hand boven haar ogen, tegen de zon, en zag meer stippen dan gewoon op het strand. Ze dronk haar glas leeg, stapte weer op het gras. De wijn had haar honger gemaakt, verveeld. Ze ging naar boven en zocht haar badbak. Voor de laatste keer dit jaar wilde ze zwemmen in zee. Toen ze het huis net had gekocht, was de kleine baai nog niet druk genoeg voor toegangsgeld. Maar na de nieuwe stromen toeristen van 22 had ook deze stroom grijs kiezelstrand een poort met de bewaker. Oktober. Maar zo druk als tijdens een zomermaand. Weinig kinderen, meer koppels, jongere mannen en vrouwen in zelfgekozen liefdes van jaar. Noem het altijd werk, zei Marius. Hij zei het vaak, werd dan streng als een vader. Ze zocht een plek uit ver van het water, waar het tij nooit kwam en de kiezels fijn en droog waren. Ze had boven haar badbak al aangetrokken. Ze zou kort het water ingaan, daarna op haar handdoekje gedrogen en dan iets gaan eten. In haar tas had ze een broek, een fles water. Ze durfde niet zoals sommige anderen wijn te drinken op het strand. De wind was net te fris. Ze wist dat ze het koud zou krijgen later, na haar korte baan, door het donkerblauwe water. Ze keek omhoog naar de rotsen, die streng en donker neerkeken over de zee naar de kleine kapel. Een vreemde vlek in de verte, gebouwd op de rand van een klif in moedige tijden. Hier en daar hingen netten over de steile hellingen, onbegrijpelijk plaatselijk en onmenselijk hoog. Tanige bomen groeiden op de kammen. Soms viel ze in slaap op het strand. En wanneer ze wakker werd tussen deze rotsen, voelde het even alsof ze haar droom nog niet had verlaten. Ze liep naar het water op haar slippers. Hoewel het zand haar voeten nauwelijks groeide, ze had zich aangeleerd
om niet de hele tijd om zich heen te kijken, de blikken van anderen te pijnen. Ze wilde niet aan haar buik denken die nog steeds te veel rilde onder de bedekkende, vormende stof, niet aan de resten van vertakkingen, alles wat zich niet meer wegspuit of verwijderen van haar kierholtes en kuilen. Boven had ze naakt voor haar spiegel gestaan. En ze had zich voorgesteld hoe haar lichaam eruit zou zien met sporen zaad, glijdend van haar hand over haar borsten naar de plooien van haar buik en dijen. Ze droomde zich moedig. Ze wist het. Maar ze zag er nog uit als een vrouw en wilde zich trots voelen. Met opgestoken haren stapte ze in zee. Langzaam waren ze verder, wennend aan de zwakke, kille golven. Ze stak haar hand in het water, spatte haar gezicht nat. Ze ging er sneller door ademen. Haar huid zette zich schrap, alsof in haar lichaam iets uit de startbokken schoot. Ze herstelde zich, haalde een paar keer diep adem, dook toen in zee. Het was kouder dan ze gewend was en met wilde slagen probeerde ze de hitte in haar lichaam op te roepen. Al gauw merkte ze dat dit haar vermoeide en ze vertraagde om een slag en tempo te vinden die haar armen en benen meer zou laten zien. Ze blies haar mond leeg, draaide zich op haar rug en dreef met haar gezicht naar de lege lucht op de deining van de zee. Haar oren onder water, de doffe golven door de druk op haar trommelvliezen, de blauwe ruis. Ze wende aan de kou en ze liet haar benen zinken, ze besloot tot de boei te zwemmen. Ze was niet ver van de kust. Ze kon de grote keien nog net zien, groen en bruin op de bodem. De zon scheen fel op het water. Ze knipperde met haar ogen, blies water uit naar elke slag. Ze bewoog behoedzaam. Niet omdat ze oud was, maar omdat ze had onthouden dat de zee niet weet dat er mensen in haar zwemmen. De golven braken op de rotsen, ze bleef op afstand. En ze voelde zich sterk en warm en de boei werd langzaam groter. Een leeuw dook vlakbij het water in. Ze draaide haar hoofd om te kijken waar hij weer zou verschijnen met zijn vangst. Maar niets verrees uit het water. Het oppervlak bleef kalm en stil. Bij de boei rustte ze uit. Ze leunde met haar elleboog op het schommelende ding. Haar voeten schampten de slijmerige kabel die in de duisternis onder haar verdween. Haar vingers, tenen. Niets was zo gevoelloos dat ze niet meer verder kon zwemmen. En dus koos ze richting en zette ze af. Haar benen. Bewogen plotseling in een koude stroom, alsof ze wakker schrok. Zo kende ze de rotsen niet. Zo ver was ze nog nooit eerder gekomen. Ze zette door. De golven werden hoger. Meer en meer kreeg ze het gevoel dat haar slagen niets meer uitmaakten. Ze werd opgetild en neergelaten. Ze hoorde een gebrul om haar heen en besefte dat ze de briesende branding te dicht was genaderd. De oude angst, de waarschuwingen die ze als kind al had gekregen tegen de zee. Ze sloeg water weg, probeerde te ontkomen. Ze klauwde zich traag en zwaar in tegengestelde richting. Ze wilde het strand zien. Haar benen trapte in het donkere water. Een slok zeewater en nog een. Ze klampte zich vast aan de golven, ze schreeuwde en ademde het water, een hand voor haar mond. Ze kon niet anders dan zich laten ontvoeren, dieper de zee in. Besef en verdriet vertraagde haar bewegingen, verlamde haar en ze dreef af. Donker, dof. Alles voelde ver en verandering. Het was heerlijk dat ze eindelijk ging. Ze was blij dat het haar beurt was, niemand om te eren of te troosten. Wat heerlijk om zelf dood te gaan en niets te hoeven doen. Toen ze een klap kreeg, werd ze boos. Ze wilde haar hoofd bedekken, maar iemand trok haar armen weg. Ze haalde lawaaiig adem en hoestte. Iemand schold haar uit, schreeuwde dat ze rustig moest blijven. Haar bewegingen waren vreemd. Iemand joeg haar heen en weer, ze spartelde en sloeg belagers. Ze werd aan boord gewezen. De handen die op haar borst begonnen te hameren, kon ze niet afweren. Een gestalte tussen haar en de zon. Ze rook lang, wendde zich af, maar toch kuste hij haar. Haar longen waren ovens. Tot
tot alles werkelijk werd. Licht werd. De bewegende hemel, de wiegende boot, het harde dek waar ze op lag, de vage figuur boven haar, die ijzige druppels op haar gezicht morste, maar niemand die haar vasthield, haar bedekte zoals ze wilde, haar onder zich bedorven. Ze zat op het strand. Iemand had een handdoek om haar heen geslagen. Haar gedachten schommelden en vielen. Ze was nog niet zo ver dat ze zich kon herinneren waar haar spullen lagen. Ze rilde, schaamde zich dat ze haar lichaam niet in bedwang had. Ze was omringd, merkte dat er ook mensen achter haar stonden. Ze zag behaarde benen, mannenzwembroeken, een kind. Een meisje met natte haren werd door een moederarm op afstand gehouden. Ze moest iemand bedanken, maar ze wilde zich niet vergissen. Ze keek op, maar tussen de starende blikken waren alle gezichten haar vreemd. Er was niemand die ze kende, niemand ook die haar herkende. En haar verwachtingsvol naderde iedereen bleef staan. Een jongen zet een stap naar het midden. Waardoor hij tevoorschijn kwam van achter de menigte. Hij liep lang, maar tonende niet uit over de anderen. Zijn haren vulden nat op zijn schouders, water droog van zijn lichaam op het grijze zand. Hij veegde hinderlijke druppels uit zijn ogen, alsof hij net uit zee was gekomen. Brede schouders, maar verder smal. Hij was bezig. Zijn zwembroek hing op zijn heupen waar hij zijn handen hield. Ze zag de aanzicht van zijn schaamte. Alsof ergens een bel had geklonken, stapte links en rechts mensen uit de cirkel om haar heen. De show liep voorbij. De eigen lichtplaats lonkte weer, de laatste zonnestralen, dit late fonkelende uitzicht over de hemel. Maar de jongen bleef staan, bleef naar haar kijken. Va bene, non c'è nulla. Ze herhaalde, lachte flauw, buigde weg. Hij knikte. Hij draaide zich om en rende naar de waterlijn, waar een kleine witte boot een zeekrijker te vlenderen. De jongen duwde de boot het water op en sprong aan boord. Hij slingerde de motor aan en liet de boot daarna schokkend over het water naar de branding vieren. Een schel gerom vulde de nauwe ruimte van de baai. Ze zag nog net zijn rug in de zon, de wapperende haren. De koppels met zonnebrillen. Met strandstoelen en schermen op hun schoot, de natte, bibberende kinderen onder parasols met hun ouders. Niemand bleek een handdoek te missen. Ze liet zich vallen op haar eigen plek, ontdekte iets pijnlijks in haar zij. Ze wilde niet meer naar boven lopen, niet meer alleen slapen. Ze vond haar sigaretten, trok er een tevoorschijn. De wind dreef haar dieper in de vreemde handdoek. De sigaret in haar mond bleef onaangestoken. Ze moest plassen en liet het lopen waar ze zat op het lauwe zand.